De sluiting van 4 basisscholen in Zuidwest-Friesland en Gasterland-Sleert is voor eerst van de baan. De scholen in Nijmidden, Sondel, Molkwar en Wiekel hoegen net dicht. De sluiting raapt een soort weerstand op. Christelijk onderwijsinstelling Nijkaast zocht daarom voor eerst van de plannen af. De rek in Haas wordt van de mini officieel openen. De rest afvalstoffencentrale van Omrin had in het verleden een soort weerstorm oproepen en nog altijd binnen een soort zinstanders. Ze binnen een soort mensen benauwd van schierlijke stoffen die uit de centrale komen zonen. Sportclub Heerenveen had een nieuwe verdediger. De 26-jarige Christian Koem tekende van een maand een contract voor 2 jaar. Koem komt toe van ADO Den Haag. Het fietser Leo Westra van de 10 jaar hoopt op een hege klassering in de Tour de France. Dat zou juist bij onkomst in startplak Luik. Hij rjocht het hem benam op de tijdritten, maar als dat goed gaat is de kans op een goed klassement echt groot. Stel dat het goed gaat en het harde condities zoals in Parijs is, dan is er alles mogelijk. Morgen gaat de 99e editie van de Tour van start. Joen bleef het lang warm, maar om een uur zacht, nog altijd 20 graden en droeg waar. Morgen op droeg, maar zinnen en 21 en 24 graden.